Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep bij optredens van Martijn van der Zanden, Sido Martens en de beide bands Sunken Lands en Martijn van Limbeek en de Poolwachters. Sign says do not touch, but I can't touch it enough. I feel it staring deep inside of me, and it's something I can't hide. I can't say if it's wrong or right, but I won't wait for all that's yet to be. And it's a burning desire, can't find it where I am. I'm reaching higher and higher for something that just ain't there. My heart is restless, my mind keeps yearning for more. When I think I found it, I wanna look behind a closed door. Days start to feel the same. I hear the open road screaming my name. I wanna chase the horizon, see what lays behind. The unknown is all I need. I'm looking for a world that I can't see, another place in another time. And it's a burning desire, can't find it where I am. I'm reaching higher and higher for something that just ain't there. My heart is restless, my mind keeps yearning for more. And when I think I found it, I wanna look behind a closed door. Guess it might be a red flag, a flashing warning sign. But don't you worry about me, as long as you be mine. Restless, my mind keeps yearning for more. And when I think I found it, I wanna look behind a closed door. Tof om te beginnen. Lekkere band. Sunken Lands. Alt country nemen ze het ook wel. En ja, het is een fantastische muzikanten. Mooie vestjes. En we praten straks nog even een piepval. Door werk mij Sido Martens. Intussen 24 hier. En nog altijd still going strong. Vestjes, teksten. Het komt en het bloed komen. Sido Martens live in Noorderwien. Die willen de kapen varen, moeten mannen met
moeten mannen met baarden zijn. Jan, Piet, Joris en Corneel, die hebben baarden, die hebben baarden, ze varen mee. Al die ranzige tweebaklusten moeten mannen met baarden zijn. Al die deftig een pijp kunnen smoren, moeten mannen met baarden zijn. Jan, Piet, Joris en Corneel, die hebben baarden, die hebben baarden, ze varen mee. Spuiter aan de horizon, harpoen slaat in zee kleurrood en draait de lier op volle kracht. En langzaam bloedt de zeereus dood. Sierlijk zwom hij voor de schaar, koning van de oceaan. Nu het bakbeest op de dek, de stank van blubber, rot en traan. Stank van blubber, rot en traan. Al die willen de kaperen varen, moeten mannen met baarden zijn, baarden zijn. Sido Martens, intussen 74 jaar en een groot deel van dat leven eigenlijk besteedt om muziek en natuurlijk zijn eigen creativiteit. We praten er straks even over. We beginnen eerst even praten met Sunken Lands. Je mag al even een noemen van zijn sjoer. Ik ben heel blij dat ze er binnen. Fantastische band. Geweldige zanger trouwens. En die hebben we voor de goeie sjogger laatst ook al even te gast hoor. Maar dat weer mijn heel oor project. Praten we straks nog even over. Edwin Jongerdiek. Mooi dat je er bent. Ja, dankjewel. Welkom. Ja, mooi om er te zijn. Stel even de band voor. Oké, de stielgitarist hier in de hoek, dat is Marcel Gerritsen. Ja. Achter de drums zit Jaap Vissering. Helemaal daarachter zit Johan Zielstra. De toetsen. Jurgen Hakkeling is de bassist. En Rodi Prins speelt gitaar. Hoe krijg je deze club bij elkaar? Geluk hebben. Ja, hè? Ja. Hoe gaat dat? Bellen? Je komt elkaar tegen bij een concert of zo? Hoe gaat dat? Ja, en we kennen elkaar al enige tijd. En dan op een gegeven moment, kijk, wij waren heel lang met elkaar in gesprek over eigen nummers. We zaten al enkele jaren bij elkaar in de band, Marcel er ook bij. Ja. Rodi kwamen we tegen op een feest. En toen hebben we het bij elkaar over gehad en bij de oren bijgesleept. Johan die kwam als sessiemuzikant binnen. Bij de opnames van de studio is blijven plakken. Dus zo gaat het dan. En Jurgen die valt in voor Bas. Bas Slichter, die is net vader geworden. Die zit er als bassist. En Jurgen die kennen we ook alweer vanuit eerder. Ja, zo gaat het dan. Heb je nog een discussie over de stijl? Ik bedoel, je zit natuurlijk in de countryhoek, maar daarin heb je natuurlijk allemaal weer verschillende afslagen natuurlijk. Dus je moet met z'n allen wel dezelfde afslag nemen, hè, als het ware. Ja,
Nee, ja, eigenlijk geen discussie over. Dit was gewoon de sound. Ja, dit is, als je ons bij elkaar in een potje stopt, dan komt dit eruit, zeg maar. Lekker toch? Ja, zeker, ja. Nou, ik zeg één met een t-shirt van Waylon Jennings lopen. Ja. Dat is een beetje in die hoek zitten jullie, hè? Ja, Waylon Jennings vinden we te gek. Ook Drive-By Truckers of Blackberry Smoke of dat soort dingen allemaal. Luister je dan nog naar dat soort bands of juist niet? Om het niet al te veel door beïnvloed te worden? Of juist wel? Dat je denkt, nou, ik luister even hoe ze bepaalde dingen laten produceren en dat soort zaken. Nou, je wordt er wel door geïnspireerd. En we zijn altijd op zoek naar nieuwe muziek. Ja, zo. En Slayer natuurlijk. Ja, Slayer. Altijd Slayer. Ja. Daarom heb ik jou uitgenodigd. Het lijkt me toch wel eens te gek om eens een country uitvoering van een Slayer nummer te horen. Raining Blood of zo. Ja. Waar heb je de naam vandaan? Ja, Sunken Lands, dat is een liedje van Rosanna Cash. Dochter van Johnny Cash. Te gek nummer. Maar ook wel beschrijft een beetje hetzelfde soort gebied als waar wij ook vandaan komen. Waar we onze roots hebben liggen. Dus de veenkoloniën. De afgegraven gedeelte, zeg maar. En, dus zo. En dan vonden we een mooie link. Omdat we Amerikanen maken. Uit daar wegkomen. Zo. Het album is al even uit, maar jullie hebben een prachtig album uitgebracht. Wat is het verhaal van die plaat? Ook gewoon spontaan ontstaan? Of kwam het toch bij één iemand vandaan, de meeste ideeën? Nou ja, je had heel veel liedjes al liggen weer. Dus er zijn heel veel van op de plaat gekomen. Sommige zijn later nog weer met een soort van samenwerking bijgewerkt. Ja, zo. En dat is dan, over de loop der jaren is dat ontstaan. Voor de tweede plaat zijn we bezig met nieuwe werken. Dat ontstaat eigenlijk in een kortere tijd. Daar hebben we net ook 2 van gedaan. En, of die komen nog langs. Het is me net. Maar in ieder geval, dat zit meer in elkaar, zeg maar, qua stijl. En dat past wat beter. De eerste plaat is heel veelzijdig als het gaat om de verschillende stijlen, country stijlen. Toch nog even snel over een ander project van jou, waar je laatst ook mee bent geweest hier in de studio. Ja. De Country Duets. Prachtig trouwens. Dat loopt nog. Ja, dat loopt nog. Dan gaan we na de zomer gaan we de theaters in. Of een aantal theaters in. En, dus ja, dat gaat hartstikke mooi. Ja. You know, blues heeft de jazz of country. Het is altijd een beetje golfbeweging, hè? Ja. Ik heb het idee dat country op dit moment wel weer begint te leven, hè? Of niet? Ja, dat denk ik wel, ja. Ja, dus zelfs Beyoncé begint ermee, dus dan weet je het wel. Ja, dan is er geld te halen. Ja. Zoveel mogelijk spelen. Je album is uit. Dat zijn enorme projecten natuurlijk. Ja. Prachtig album ook, maar er gaat heel veel tijd en energie in steken. Dus daar zit je nog een beetje in. Nou, eigenlijk met het album nog op pad dus eigenlijk. Ja, dat klopt. We zijn nu lekker aan het optreden en we zijn ook dus bezig met een nieuwe plaat. Nou, daar gaan we ook na de zomer mee bekijken hoe we dat gaan opnemen en hoe wat. Dus ja, we staan er niet stil. Kom je maar weer. Ja, dat is goed. You got a deal. Sunken Lands. Het staat op internet, Spotify wel. Van alles wel te vinden. Maar ik ben blij dat ik zie Joert hier live in de studio. Fantastische muzikanten, geweldig mooie muziek. Maar goed, oorziek ik absoluut net uitnegen. Ik kon niet zongen in Noorden weer live. Sunken Lands. Misfits and loners who understood this will all be over soon. After a couple of beers, Andrew was loosened up and talking about the shit he was going through. And we made fun of him getting buzzed till he couldn't get up on his feet. We just dropped him off, little did we know. When we graduated, I turned left and he turned right. We both moved on with our lives.
school. And you found a girl who hits the bottle too. After a couple of years, Amber was shutting down, never talking about the shit he was going through. But she makes fun of him getting buzzed, but they got married and working temporary jobs. Man, I hope you're happy too. It happened 3 blocks away, but I heard about it later. I said hello and he kept on walking. That's how it goes in darker days. Who's gonna stop him from drowning? 'Cause he don't know how to swim. Never would have thought this was the last time I said hello to him. There must have been times when he felt love, for the tide changed it all. Another year completed, but a life lost, but a life lost, but a life lost. There was this girl that made him happy, or at least that's what they say. She was his lifeline to a safer world. Then the darkness found its way, and the sea was getting bigger. He was floating further from the coast. Still waters run deeper, and deep waters I fear the most. Have been times when he felt love, for the tide changed it all. Another year completed, but a life lost, but a life lost, but a life lost. It happened 3 blocks away, but I heard about it later. Toffe band, vind ik persoonlijk. Dat zit ik er voor maar even bij. Alt country nemen ze het ook wel. Sunken Lands, geweldig mooie country muziek. Van de country geef een beetje, ja, maar ik zeg het, singer-songwriter, troubadour. Eigenlijk een beetje naar de volkant. Sido Martens, mooi dat is de best. Welkom. Ja, dank u wel, Willem. Ja, ik kan je vragen omdat het 24 hier op deze aardkloot intussen om is. Dat is een geweldige muzikale carrière. Inmiddels haast en nog steeds dwaande best.
En een beetje waarom in de tijd, want dan ben ik een beetje hoe de volk met Fungus 50 hier verliezen. Een dikke hit hier is, hè? Ja, nou, dikke hit 29 hè, in de Veronica Top 40. Ja, maar. Ja, nou, in dat genre wie het een hit. Ja, Het blijft wel hingen, want er zijn heel veel mensen kennen het nog, hè? Kaperen varen. ja Kapervaren. En dit hier is het 50 jaar verlien dat er uitkwam. En ik dat de LP van Fungus uitkwam en dat op Pinkpop optraden. En dat eigenlijk de terugbraak van Fungus een feit weer. En ja, dat moet wel vierd worden, denk ik. Ja, vind ik, hè? Vind ik, ja. En still going strong, want er komt weer mij nieuw materiaal uit. Er best nog altijd dwaande. Hij staat een peker ook onder een stapjeshoes, maar het kist het net lid, hè? Nee, maar ja. De creativiteit, hè? Ja, tot de dood erop volgt. Ja, nou, dat vind ik een mooi motto. Maar dan mag dan het ding in. We worden nog heel lang buis horen. Ja, toch even over het heen. Best nog ons screwen? Want er komt een presentatie, jongen. Ja, 15 september is de presentatie van een nieuwe cd. Die heet Zizo. Dus dan denk je van, nou is het wel clear. Zit er nou weer een boekwerk bij, of net? Er zit een boekje bij en er staan 24 zangjes op. En ja, dat past 80 minuten om cd. Dus het zijn hele kwatte zangjes van een minuut gemiddeld. En ja, dat heb ik wel nog doen. Dus het is eigenlijk bedoeld een soort oorskiën. Maar ja, dit hier in ieder geval komen er geen cd's meer. Behalve dan die ene. Wat is het verhaal van die plaat? Wat is het verhaal wat vertellen wordt? Dus hij is het is een beetje een oorskiën, maar... Ja, nou ja, ik ben 24 hier geworden. Hè, en dus hij is zo'n 50 geworden. Dus dat vind ik echt wel een mooi gegeven. En daar komt ik bij van, ja, nou ja, ik heb wel vaker zijn van, nou, het moet echt een keer gebeurd wezen. En ik wil het eigenlijk net, maar ja, ik krijg de les van mijn hond, een neurologisch probleem aan de hond. Dus dat optreden, maar de spanning erbij, dan breekt me dat echt altijd op. Dat is, krijg ik wel zo. En ik ben geopereerd aan die armtaak, maar dat zenuwskade, dat herstelt net zo makkelijk. En misschien herstelt het helemaal niet. Maar ik denk van, nou ja, ik ken het nou nog dwan en ik vind het echt heel leuk. Hè? En ik hier gewoon toch van, nou, dan ook hele kwatte zangjes. Want ik wil 74 op cd houden, omdat ik 74 hier ben. En er komen 74 oudgravures bij van Simon Dijkstra uit Dwingelo. En dat is wel een heel speciaal iets. Tenminste, dat wil ik graag. En nou, dat hoop ik dat het slaagt. Maar wat gasten erbij. En een boekje met 74 pagina's. En dat is allemaal gebaseerd op 74. En dat is 15 september in het Neushoorncafé. Presenteer ik dat. Ja, ik ben eerlijk bekennen, de eerste keer dat ik iets in kwam, wie net in een muzikale context. Maar wie is fanatiek hutrenner. Maar er is een heel grote sport. Ik had nog heel lang trolljouw fietsen jongen op de fiets. Hoe is dat? Dan leer je begint te krijgen. Hoe ga je daarmee om? Ja, nou ja. Wie is zo'n fanatieke sporter? Heel fanatiek. Nou ja, en muzikant. Ja, maar ja, op een gegeven moment dan gaat de rechter uit het elastiek. En, Is er wat mee omgaan? Nou, moeilijk. Kijk, je krijgt dingen, ja, dat hoor je net, maar iedereen krijgt zijn portie. Dus daar hoor ik me dan maar een vast. En nou ja, je moet er dan mee omgaan, kennen. En daar heb ik wel moeite mee, ja. Maar ja, dat is meer mijn probleem. Maar is dat gevoel straks weer waarom hij op zijn plaat? Om het heel simpel te zeggen? Nou ja, dat zul je, ja, dat werkt het wel terug in de teksten natuurlijk. En het is net heel slim, jongen. Er zijn volle slimmere dingen in de wereld. Nee, maar toch, het was een dagje ouder en het begint te krijgen. En dan kom je maar eens bij en denk zo, ik hier wel een marathon rennen wonen. En het zit er even net maar in. Ik meen dat ik mijn ene jermtak nog in bed hier, maar die leidt dan op groen soms. Nee, maar het is gewoon, ja, maar je moet het gewoon accepteren. We moeten het terug, weg in elkaar. En waarom zien dat mij zeker met die leeftijd en met die carrière, wie het alleen nog Fungus, 50 jaar verlien, Pinkpop, een hit in de hitparade. Wat gebeurde er al hier? Ja, er gebeurde heel prot natuurlijk. Ik een boekje geschreven destijds. Maar ja, dat we natuurlijk eigenlijk meer volwassen worden in de muziek eigenlijk. Hè. Dat we het maar oral hier erin zitten, ja. Maar dat we wel de tijd van de grote terugbraken. Prot verleerd dus. Ja, heel prot leert. Want ik weer in Friesland, mijn Famous Union en met Piet Kok en dat soort dingen bezig is. Maar dit weer echt. Terug Sjoerd Cuperus destijds en Tom Steenmeijer weer de manager van Fungus. En dat ging naar mijn cassettebandjes. Nou stuurde een mp3'tje. Om optredens te krijgen stuurden wij cassettebandjes rond. En die kwamen dat er aan. En die jongens die zochten een gitarist die elektrische gitaar spelen kon. Want dat weer destijds in de folk weer dat naai. Die dat bijvoorbeeld. Dus en zo ben ik bij Fungus te lonen kwam. En dat weer geweldig natuurlijk. Ja, zeker als er op een omsjost, dan denk je, jeetje mina, wat hebben we produceren. Toppop en Engelse Tour en België ziet me pro. Dat is weer gewoon hartstikke mooi. Maar ik ben het nostalgisch in die zin dat ik daar mijn heimwee op weer omsjocht. Maar ik denk wel, nou, dat is nog 50 jaar verliezen. Dat is wel dat moet je net maar samen voorbij gaan litten. Wat is er aan?
Nou ja, er weer de bedoeling om net een reunie. Want de vriendschap is niet meer zo vriendschappelijk. Er horen dingen al hier. Dat wil ik nog een uitlezen. Maar Tom Steenberg en Kees Maat, dat weer de toetsenist, de manager en de toetsenist, die hier verhegen om iets te doen in Zandam of zo. En mij heel provolk op het toneel, een man of 10 of Olven. En dan af en toe mij een zangje en hij mij Pietje en Klaasje erbij was zo. Verschillende samenstellingen, gearworking, hoe heet dat in het Fries? En dan, maar dat vond ik net zo'n leuk idee. Ik denk van ja, mijn idee wie een paar bandjes uit die tijd. Dierenrest bijvoorbeeld en de Hobo Stringband weer destijds. Nou, en nog wel een band uit Rotterdam. En Fungus dan gewoon een soort liedfestivaltje. En iedereen doet een setje mij zien. Maar de bekendste noemers van die band. Ja. Maar dat doen de rest net. Ik denk van nou ja, dan ben ik eigenwijs. Ik denk van doe ik het zelfs. Wat is het aan? Nou, 15 december op Stanienstaten. Dat doen wij een grote set met voornamelijk noemers van de eerste LP. En mijn bassist, een drummer en een accordeonist, toetsenist en ikzelf, zei de gek. Dan ging ik al die zangjes jongen, dat heb ik nog nooit eerder gedaan. Ik maakte er wat de worst van, maar dat leek me toch leuk om dat toch wel aandacht aan te besteden. En dat is dan 15 december. En 14 december 1974 stier Fungus op de hoogste positie. 29 in de Veronica Top 40. Dus ik vind, nou, dan past het toch weer bij elkaar. Hartstikke goed. Sido Martens. Hij gaat live bij ons hier spelen. Nogmaals, Ziezo, dat wordt in september presenteren. Dan vanwege zijn 74 hier. Ik zou haast eens bestaan als muzikant. Maar ja, dat besteed ik 74 hier. Zo simpel uit het eigenlijk. En dan in december dus nog het feestje in verband met Fungus en de grote hit. En natuurlijk het hele verhaal destijds wat eromheen is hier. Maar ik zit nog gewoon 2024. Dit is hij. Sido Martens live in Noorderwien. Weg uit deze tijd. De waarheid is verlaten als de woede is bezonken en de vrede toch beklonken. Heel de wereld heel gemaakt. Nee, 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 nee. Nee, niet dansen nu. Ik kan niet dansen, benen zijn als slagroom opgeklopt, maar ingekakt. Te lang gestaan, niet zoet genoeg. Het heeft er dan ook ingehakt. Die vrede jaren tegenkrom. Grijp je kansen nu. De kansen om te leren, om te keren naar daar waar de zon haar stralen legt. Kijk maar door je brievenbus en kijk naar buiten. Rek je kuiten, liedjes fluiten op je fiets. Weg, even weg van hier. De waarheid is verlaten als de kater in de slagroom van vandaag zijn lange tong steekt. De tent toch afbreekt. Oh, ik wens en waag, ik wens en waag. Ik wens en waag. Oh, ik wens en waag. Still going strong. Sido Martens. Fantastisch. Wat een fenomeen. En wat geweldig om hem Sonona weer in de studio hier te treffen. En dan stopt hij weer. En dan komt hij weer een nieuw album uit. Even, dat verhaal zullen we wel even teruggeven. Als nog eens een langer interview met hem zien wordt. En ik behark je kind dat. youtube.com/Noorderwien. Even bij de 1-op-1 parteren. En dan even zie je op Sido Martens. Daarbij zit ik nog het verhaal
dat ik ga met mijn bormo hier. Martijn van Limbeek. En de Poolwachters. Hij is alweer al een tijdje op paard. Maar ja, een soort van, mag het eens een vaststelling, muziek, theater. Wat is het eigenlijk, Martijn? Ja, het is muziektheater worden, maar grote uitwerkte stukken eigenlijk. En daar heb ik een kunstenaar, Alex Kooistra, die heeft er beelden bij maken, videobeelden. Dus ja, het is een hele theatervoorstelling worden eigenlijk. Een beetje Pink Floyd-achtige sferen komen. Ja. Jut hebben we eigenlijk het basic muzikale gedeelte in de studio hier. Voor de beelden moeten we maar eens even naar de vaststelling in. Wat is het verhaal? Het verhaal is eigenlijk begonnen bij het verlies wat mijn vrouw en ik gewoon hebben. En daar heb ik na een skoft muzikaal pauze houden, ben ik eigenlijk op een reis waarom gaan. Ik dacht, ik moet dingen waarom griepen en die dingen die het voor mij belangrijk die heb ik proberen om die nog eens een keer omheen te cirkelen. En als het ware zo'n soort van beeldhouwwerk van te maken. Dat is het. En dat binnen 8 stikken worden. 8 stikken in totaal. Ja, theatraal. Natuurlijk met een persoonlijk verhaal er dus bij. Dat liet me best dreigen om net alleen dat te bedenken, maar dat te vertalen naar mooie muziek. Nou, dat kost het echt, ja. Dat had, ik ben 4 jaar hier bezig nou, maar die stikken. En dat moet gewoon tijd vernemen, want het is wel heel kernachtig wat er gebeurt met die. En het mooiste afsluiting wie mij Arjen Dijkstra op pad, die we hier de presentatie van IJzenga, omdat het 250 jaar geleden wie dat die collusie de wijze zoen. En op een rondreis vregen Arie en ik naar de plaat en hoe dat ontstaan is. En ik zei dat we een bandje verlenen hier. Goh, hij zei, ik werd er stil van. Hij zei van, IJs die had ik tijdens het bouwen van het planetarium had er ook een bandje verlenen. Hoe dat zou mooi cirkelt, hè? Ja, het is net mooi, maar ik kom wel op knibbels. Zo mooi vond ik het wel, want het wie Trek het hier weer, nou. Ja, natuurlijk. Ja, dat komt heel dichtbij. Maar dat is echt wat ik de mensen jou willen van zo'n reis die brengt echt wat op het lange termijn, zeg maar. Wat ik al zei, het lijkt mij best een behoorlijk heftige opgave om dat verhaal, wat natuurlijk een emotioneel verhaal is, ja, om dat toch te vertellen aan een publiek. Zonder dat het al te zwier en te dreven wordt. Het moet ook nog omkomen. Hè? Hoe doe je dat? Ja, hoe doe je dat? Dat is een goeie vraag. Is dat wikken en wegen en constant maar aanmeten van? Nee, dat is gewoon dwang. En ik ben echt van het verhaal gegaan. En dat is het. Het is net mooier of het is net... heel confronterend. Maar heel confronterend, maar echt heel mooi. Bist die rouw, bist daar vaker toch heen daar, toch? Ja, maar echt zinvol. Dat ik denk van wauw, ik ben nou plakken West, werk ooit net West hier, is maar. Het verleden van Us Heart Man bijvoorbeeld, hier op de Oude Mieren. Een belangrijk plak voor mij West op Boeporkerij, daar heb ik het Fries geleerd. Want ik ben ook een naaie Fries, dat ongeveer. Een oude discussie, maar dat is ik. Dus het had vele invalshoeken, zeg maar. En dat vind ik mooi. Dat is het enige paard voor mij. Wanneer is het weer opvieren? Of is het snow en dan? Of het moet even uitkomen? Nou ja, mensen houden wel heel graag. Want wij staan eigenlijk te springen om dit zo volle mogelijk nou te brengen. En de plaat komt de 14e uit. Dus dan kunnen mensen de lijfelijke cd bestellen. Ik mijn prachtig hoeswerk van Alex Kooistra. Zeer indrukwekkend hoe hij mij onfield had. En dat is echt fantastisch. En wij binnen 1 juni binnen wij te jaren in Theater de Bres in Ljouwert. En 29 juni zijn wij in Theaterkerk in Nes. En dat doen we in het kader van de Dag van het Wat. En dat is heel wat longen uitbrengen, omdat dat onder het wat speelt, zeg maar. Mensen meer weten wel, waar moeten ze wijzen? Op internet? Ze kunnen op polwachters.com wijzen en daar vinden ze alle informatie die het hun verder brengt. Of het bestellen van de cd's of de lijst en te lezen over het project, want er staat van alles te lezen daar. Polwachters.com. Goed. Jim Gen, 2 nummers er maar eerst maar even, waar has mijn naam? Ik heb mijn naam op drums, mijn grote vriend Roy Kieftenbelt.
En op bas en contrabas Nico Staal. Live in Noorderwien. Een bijzondere voorstelling, een bijzonder verhaal. Nogmaals, dat wordt nog een aantal keer op via het poolwachters.com. Martijn van Limbeek en de Poolwachters live in Noorderwien. Kleine ster, aantal meter groot, firmament. Hoe kan het dat jij zo bescheiden schijnend, zo onmisbaar bent en jij alleen het pad van tijd en ruimte kent? Kleine ster, wat zag jij ver vooruit? En met abstracte formules in jouw wolkamershuis een constructie bouwt die het heelal omvouwt en waar alles zijn eigen baan houdt. En dat gewoon op je plafond van hout. Donkere wolk en de sterrenhemel wordt onzichtbaar. Door een dominee bedacht en door de krant sensationeel gebracht wordt een groot botsem van planeten verwacht. Maar de sterren, ze staan verkeerd. En zie hoe het politieke tij zich tegen jou keert. En je wordt verbannen en uit je baan gehaald. En dat is dan de prijs die je voor je geniale werk betaald. En je hemelgewelf hangt bewegingsloos als een stil protest. En ver weg wachten op andere tijden. Is het enige wat je rest. Maar na lang wachten breekt voor jou het gevaar en wordt de sterrenhemel langzaam maar zeker weer zichtbaar. Weer zichtbaar. Weer zichtbaar.
kleine ster. Aantalmetelijk groot firmament. En nu pas zie ik duidelijk, mijn ogen aan het duister gewend, dat ik ondanks de wolken altijd ben. Jouw zonnestelsel draait nog immer zeer trefzeker. Nauwkeurig op de millimeter en baanbreker. Welke planeet ik ook kies, de baan loopt op de seconde precies. Kijken. En misschien dat ik zo leer zien. En vanuit de diepte naar de sterren weet te reiken. Pijnlijk de verhuwing die toen stiert. Met veromkomen in de dwarpse atmosfeer. En de absolute tijd neemt het stadig oer van de reek van het vaske heer. Paradieselijk ongeteed. Die een tonig grummelje van de melkmachine. Weerst de schiemer, zien inkt zwarte tongen over het loon droog. En het lietse lucht van mijn fiets waar wit, het paard nooit hoe. Nog krekt op dit, waar vind ik in? Het lied van triest zonder woorden, dat droeg ik in mezelf. In de maat van het stappen op de pedalen. En de dynamo joegt de toonsoort van het verlangen waarom. Het verlangen waarom naar Jim. En we hier een vlot van een hik en blauwe vetten. En zo wegen wij ze op een veert, maar groene pompen bladen. En we leerden het vuur rond te stekken. En de toren vliegen hemel heen. Bij Hannes en Wieke. In het loon van de trein, je goedje de vuur.
fjord woon. Ze sprinkelt die jacht. Ik is mooi de hoorn, zegen dat de boerdocht. Bij Hannes en Wieke. En de zee, en de zinnen, en het loon waar ik op uitzocht. Alles wordt in het tenement twiljart. Tien is waard 16 en hij ziet bij zich op sloepen milieu in de klas. Het hier weer lang en de cijfers winnen leeg. Hij die krekt is mooi hem heel net. Hij hem zelfs als verneemt. Muzikant betocht. Maar een peerbank en verder. Daar zit Tine. Ach, ze weet het pronkje van de klas. Maar het hier ligt als stroom van Skielge. En eigen als lichtblauwe loft. En Tine dreamde haar zien boerinnen. Te get op iets te playen, zo'n CD. Maar ik kreeg nog van alles. Maar het gevoel wie Oesariek. En als het werk dien is, op een fiets naar de CD-dikta. Om hoe het watertje te kennen. Ach, een paar pilsjes mooi in een fietstas. En een gitaar op een reg. Om ze de leefde te bezjongen. En de tonen vliegen hemelhoog. Bij tieners en tiener. In het loon van de trein. Jochtje de fjord woon. Ze sprinkelt jacht. Is mooi de hoorn, zegen dat de boerdocht. Wilst de fjord worden, elke nier in eigen koorden, richting ja aan de dingen. Onder dingen van belang. Maar dat één is nog zien. De treie luchtje in de fjord worden. Elk niet het sjocht niet onder. Naar zijn eigen belang. En de zee, en de zinnen, en het loon waar ik op uitzag. Alles lost op. In het tenement wil je. Was het mij helpen, leven Tine. Ik in mijn riem maak snap maar fine. En ik bedaarde de hele tijd weer.
in het alles verblindende zinnenlicht. Maar ik reis je keer na keer weer om. De hele tijd een beetje dichter op je ta. Om je te zeggen dat ik van je hou. Martijn van der Zanden, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, heel fijn dat ik er weer mag zijn, Willem. Hoe is het? Ja, het is heel goed eigenlijk. Ja, ik kan niet klagen. Alles loopt zo. Nou, lekker toch? Ja, zeker. Er Ja. is genoeg te klagen tegenwoordig, hè? Ja, in mijn leven momenteel niet. Dus Hou maar zo. ja, precies. Nee, het zijn kleine dingetjes, dus daar hebben we het niet over. Ja, en toch de meeste artiesten broeken vaak de ellende weer een mooie versjes te schreeuwen. Maar is bij die hoor om dan? Nou, ik vind het lekker om goed in mijn vel te zitten. Dan heb ik zin om dingen te doen. En dan kan ik heus wel teruggaan naar al die prut die geweest is. En, Schrijft het makkelijker als je je prettig voelt in jouw geval? oh ja, dat denk ik wel. Ja. Je moet gewoon tijd voor hebben en zin in hebben. En er rust en ruimte voor nemen. En dat lukt steeds meer. Ja, het is inmiddels al een tijdje geleden een prachtig album uitgebracht. De Belofte van de Avond, er staan hele mooie liedjes op. Ben je nog steeds op die lijn bezig? Dus, kun je eigenlijk zeggen, alles wat je nu nieuw schrijft, dat het een beetje past bij dat album? Ja, tot nu toe past dat. Ik maak verhalende liedjes. Soms zou ik willen van niet. Maar dat is gewoon wat ik doe. Nou, waarom niet? ja. Lijkt mij geen straf. Het lijkt me zo tof het lijkt me ook wel gaaf. Je hebt van die bands die maken van die feestmuziek, weet je wel. En dat is toch heerlijk, zo'n hele zaal die helemaal uit je plaat. Jij komt nog eens als feestartiest hier. Ja, nou ja, wellicht. De wonderen zijn de wereld. Nee, maar mooi met gitarenliedjes. Ja, precies. En in die zin ligt het gewoon helemaal in de lijn en blijft het verhalende liedjes. En dat is ook wat ik tot nu toe blijf doen en hoe het loopt. Nieuw werk, nieuwe nummers. Ja, het album is klaar al een tijdje. Ik heb nu ook een datum, 7 augustus komt het uit. Dus, Heb je al een titel? Ja, de titel van de plaat is Superheld. En ik ga de alledaagse heldendaden van mensen daarin benadrukken en bezingen. Want gewoon simpelweg een relatie aangaan of tijd nemen voor je kind kan eigenlijk al een heldendaad zijn soms. En daar gaat het dan om. Ja. Album uit, augustus dus. Wat ga je ermee doen? Ga je met een band optreden of ga je vooral solo nog dingen doen? Want je bent heel veel op pad. Ook wel bijvoorbeeld met Bert Hering nog. Ja, dat klopt. Er staan aardig wat optredens en dat gaat meer worden. Want ik heb er zin in. En het is zo, ik heb al mijn beste liedjes en vooral de liedjes van de nieuwe plaat in een verhaal gegoten. En ik kan de mensen meenemen en dat ga ik aanstaande zondag voor het eerst doen. Dan ga ik beginnen met het verhaal en rustig opbouwen. Waar? En het is in Woltersum, in de kerk. En is in Groningen, vlak bij mijn geboorte. En dichtbij hier bij Friesland, toch? Dichtbij, tuurlijk, we wonen allemaal hier dicht bij elkaar. Friesland, Groningen en Drenthe, dat is wat mij betreft één geheel. Ja, en dat is gelukkig een prodeling. Ik daarmee Friesland. Goed, album komt in augustus uit, het Nijwerk. En hij speelt het, en dat vind ik altijd fijn, bij mij hier in de studio. Noordwien Live, Martijn van der Zanden. Hier in deze achtertuin zette jij je eerste stappen. Nu loop je zelf de straat al uit. Pas 3 jaar oud, maar al zo dapper. De buurvrouw roept je naam, we hebben geen haast. Je lacht en zwaait en dan kijk je weer naar mij. Waar we heen gaan maakt niet uit. Vandaag ben ik vrij. Vandaag ben ik vrij. Jij hebt je onderrondjes met de wind. Ik geniet, voel me gezegend. Je mag
mag zijn zoals je bent. Loop maar vooruit, ontdek het leven. Gewoon een blokje om. Je vraagt niet waarom. Je wijst een kraai en dan kijk je weer naar mij. Waar we heen gaan maakt niet uit. Vandaag ben je vrij. Vandaag ben je vrij. Ik ben hier met jou. Je bent hier met mij. Jij kijkt achterom en ik zal er zijn. Hier met jou, hier met mij. Altijd als je achterom kijkt, zal ik er zijn. Altijd als je achterom kijkt, zal ik er zijn. Gewoon een blokje om. Je vraagt niet waarom. Je wijst een kraai en dan kijk je weer naar mij. Waar we heen gaan maakt niet uit. Vandaag ben je vrij. Honderd op de snelweg, jij zit op je telefoon. Ik ben uit mijn doen vandaag, dat heb ik soms gewoon. Nepnieuws uit de radio, ik erger me kapot. En jij dan weer aan mij, maar je zegt het niet hardop. Ik voel de afstand, maar niets is wat het lijkt. Film ons samen lachend, op een goed moment. Met of zonder filter, we stralen van het scherm. Film ons samen lachend, met achtergrondmuziek. Je weet toch dat het goed zit, als je ons zo ziet. Uitgepraat en moe in de lift van ons hotel. Ongekende luxe, een lang weekend voor onszelf. Op bed kijken we samen Dirty Dancing in het Duits. Ondanks Patrick Swayze pakken wij vannacht niet uit. Film ons samen lachend, op een goed moment. Met of zonder filter, we stralen van het scherm. Film ons samen lachend, met achtergrondmuziek. Je weet toch dat het goed zit, als je ons zo ziet. Als ik straks wakker word met jou, zijn we weer verliefd. En bestaat de wereld even niet. Film ons samen lachend, op een goed moment. Met of zonder filter, we stralen van het scherm. Film ons samen lachend, met achtergrondmuziek. Je weet toch dat het goed zit, als je ons zo ziet. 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 Ik neem altijd een echte noordelijke artiest, Martijn van der Zanden. Mooi dus dat hij mij naar je album komt. Augustus zet het in de agenda. Mooie versjes, Nederlandstalig dus. En ik hoop dat hij dan ook weer te gast wijzen zal in Noorderwien. Dat hield ik van Martijn van Limbeek. Het bijzondere verhaal dus, vertolkt naar een muziektheaterstuk. En dit is hem nog een keer. Together met de Poolwachters, live in Noorderwien.
Guitig, gele trein, met je grappige gezichtje. Op je neus een heel klein lichtje, rode oogjes op je dak. Guitig, gele trein, eerst nog snel een kaartje kopen. Aan mama's hand heel erg snel lopen, voor het fluitsignaal. Guitig, gele trein. Guitig, gele trein, samen met jou op avonturen. Door je raam naar buiten turen, tussen zoevende paaltjes door. Guitig, gele trein, ach, kon het maar voor altijd blijven duren. Ik stap erom je na te turen, en je hebt je rode oogjes aangedaan. Guitig, gele trein. Maar opeens piepen je remmen en stop je zomaar tegen je wil. En na boze luide stemmen wordt het in jou angstvallig stil. Ach, arme gele trein toch, zo met kranten afgeplakt. Op dat niemand nog iets zien kan, zo met ellende volgepakt. En ineens verdwijnt de onschuld, hij wordt keihard achterhaald. De boosheid van de mensen, waar blijkbaar niemand om heeft gemaald. En van liegen en beloven en vervolgens niets hebben gedaan. Als we dat toe hadden gegeven, was het dan anders gegaan. En de gaatjes in je kaartjes worden gaten in je romp. En gaten in de lijven van wie in jou zat of stond. De mens onderweg, hij nu weer komt of weer gaat, onderweg naar idealen van een vrije Molukse staat. Arme gele trein. Gewonde gele trein. Guitig, gele trein. Ik zou zo graag weer eens met je meegaan. Op je zijkant zou je bestemming staan. Ambon Centraal. Guitig, gele trein. Er zou een lange brug gaan komen. Geen probleem. In mijn dromen. Guitig, gele trein. Martijn van Limbeek dus en de Poolwachters. Hij zult nog een aantal keren opvieren. En alles is ook wel te vinden op poolwachters.com. Meer informatie daarover dus. Het zit er haast op, maar dit is het Noorderwien. Bedankt voor het zien. Harkje na weekend ben we er gewoon weer met een volle show. En we gaan nog in live nummer te gaan van die fantastische band van Joert. Sunken Lands, live in Noorderwien.
a small town, raised near the land. We used to climb haystacks, covered in dust and sand. We built a hut in the forest, and we could see for miles. And Daddy was a worried man, but not a cloud in the sky. I only remember sunny days, and I never lacked anything. And looking back, I know better and I know why. There ain't a cloud in the sky. There ain't a cloud in the sky. I fell in love with music at a very young age, and Daddy played his guitar almost every day. I only remember sunny days, and I never lacked anything. And looking back,